Gebroeders Co, jullie zijn een van de weinige artiesten die in meerdere categorieën genomineerd zijn, of niet? Nou, we schrokken er zelf ook van eigenlijk. Ja, ik vond eigenlijk wel terecht, toch? Ik vond dat we nog één. Ja, nou, we hebben eigenlijk alle categorieën waarin genomineerd zouden. Het is jammer dat we 2 zijn, dus je kent nooit als beste zanger natuurlijk. Nee, dat is wel jammer. Nee, maar we zijn heel erg blij dat we in 2 categorieën genomineerd zijn. En wij staan maar zulke giganten genomineerd en waarom zou je ook geen illusies maken dat we vanavond met de beker naar huis gaan. Maar het is wel leuk om uit al die 1000 artiesten toch gekozen te worden om daarbij te zijn. Ja, kijk, wij zijn sowieso genomineerd omdat wij gewoon al 13 jaar lang 26 hits achter elkaar scoren. En iedere single die wij maken zingt heel Nederland mee. En die liedjes zijn zo eenvoudig dat het eigenlijk gewoon een kunst is om die te maken, zeg maar. En ik denk dat wij daarom genomineerd zijn. Ik heb allemaal hele moeilijke liedjes maken die niemand meezingt. Maar Gerard presteert iedere keer weer om liedjes te maken die gewoon aanslaan, die makkelijk mee te zingen zijn. En wij als act zijn ook gewoon de act die we zijn, zeg maar. Wij doen nog geen gemaakt ding. Wij zijn gewoon de Gebroeders Co. We doen gewoon ons ding, feestmuziek maken. Kijk, wij doen ons ding, wij maken leuke liedjes en de mensen kennen ons liedjes. En wij presteren het om zonder tv en met heel weinig radio presteren wij het om ieder jaar toch weer 250 tot 300 optredens te doen. Dus ja, voor ons is het niet echt iets dat we zeggen van nou, wij moeten die Buma NL, die award moeten wij in de wacht slepen om bekendheid te krijgen, zeg maar. Kijk, waar het wel nut voor heeft is de aanstormend talent, zeg maar. Daar is gewoon die, kom even in de picture te staan. Nou, wij vinden het leuk natuurlijk, hartstikke leuk dat we genomineerd zijn. Maar ik denk dat we gewoon even af moeten wachten naar de eerste keer wat het zeg maar voor impact heeft. Hè? Wie er allemaal zijn, wat er allemaal van op tv is en dat soort dingen. Dus ja, we kunnen pas na het evenement zeggen zeg maar, wat het eigenlijk voor de mensen oplevert, zeg maar.